Mijn naam is Alfons Catan. Ik was 10 jaar toen de oorlog begon. 4 en 5 mei betekenen voor mij veel meer dan nu kan worden gezegd. Mijn ouders en ik vormden een blijmoedig gezinnetje totdat in juli 1942 eerst mijn invalide vader en daarna mijn moeder werden gearresteerd. Moeder is vermoord in Auschwitz, vader in Mauthausen. Ik ben de hel die door de nazi's geschapen was, op onvoorstelbare wijze ontsprongen met hulp van buiten het kamp Westerbork. 4 mei is voor mij opnieuw voelen hoe het was toen mijn leven volledig werd verscheurd door het weghalen van mijn moeder en van mijn invalide vader. 5 mei betekent een einde aan iets vernietigends waaraan geen einde zit. Bevrijding van het ondenkbare. De echte bevrijding heeft nog jaren op zich laten wachten, namelijk tot ik mezelf had teruggevonden.